Dus we hebben een dag daarvoor. Ja. Voor hemzelf. Afschuwelijk. Ja. Ja, ja. Maar ja, ik liep op een redelijk grote weg. Het was echt bizar. Dus daar waren met z'n vanuit de stad waren we met een bloemen naar het adres daar gegaan. Daar was een feestje met scooters. En een van de jongens die had zo'n sleutel in de achterklep van de scooter laten komen. Dus die moest naar huis om een nieuwe sleutel te halen. Anders zouden ze teruggebracht zijn op de scooter. Toen hebben zij gezegd, nou, dan gaan we nog een stuk wel lopen. Het was ook maar half 11. Ja. Dus nou, dat moet kunnen. Met z'n tweeën. Toch veilig zijn of redelijk. In een soort of zo. Ik heb een heel niet. Nou, dan moet hij bijna niet van slapen.